Hi iedereen, welkom terug op mijn kanaal. Ik ben Kadjal Soekra. In deze video ga ik mijn haren krullen met 3 krultangen van Conair. Voor het krullen kan je een heat protectant gebruiken om je haren te beschermen. Maar ik had gisteren dit Engels Olive Marble Leave-in Treatment Anti-Breakage moisturizes hair and scalp to help prevent dryness, breakage and split ends. Daily treatment hair strengthener. Ik heb dit dan gezet. Daarom ziet mijn haar wat shiny en zo uit. Ik had een tijdje last van wat haaruitval. Dus ik dacht om verschillende haarproducten uit te proberen. En zag ik dit. Dit had ik al. Castor oil, soft tea enriched with natural oils, hair and scalp conditioner. Dus hiervan en hiervan. Het is van, je moet weinig gebruiken, of als je wat meer wilt zetten in je haren, dan moet je het een dag voor gebruiken, voor je naar buiten gaat of weet je, aan je haar gaat met heat gewoon. Het regent, dus we gaan kijken hoe ik deze video ga maken. Maar ja, kom. Als eerst zal ik deze krultang gebruiken, 1/2 inch. Ik heb ook een mascara die ik even gauw wil wijzen. Dus CoverGirl Professional Mascara. Het kwam maar niet uit. Volumize, lengthen and define like pro. Het is 3 in 1. Oh, ziet er zo uit. Ik ga het een beetje even gauw alleen zetten. Net op dit. Dit is een lip care product. Het is echt hard aan het regenen nu. Het ziet er zo uit. Strawberry Shine Lip Care. Oeh. Zo. Ik wil ook deze kleurrijke haarkamer wijzen. Eerst ga ik deze gebruiken. Dit is die 1/2 inch. Zo ziet het er zo uit. Conair. Dan is deze tweede in het setje. Dit is, het ziet er zo uit in elk geval. Dit is 3/4 inch. Kan ik me heugen? Ja, het is 3/4 inch. 3/4 inch Conair. En dit is de grootste in het setje. Dit is Conair 1 inch. Nice. Dan ga ik allemaal apart uitproberen en aan jullie wijzen. Ik ben terug. Hier heb ik dan met de 1/2 inch gekruld. Ik kan het op verschillende manieren stijlen. Ik kan het zo stijlen. Ziet er heel nice uit. Ik heb mijn vingers door het haar gedaan, door het gekruld haar. En dan is het zo voller gaan worden. En dat is ook een manier hoe je haar eruit kan zien na het krullen. En nu over naar 3/4 inch.
gekruld met deze 3/4 inch krultang. Het ziet er nu zo uit. Ik heb mijn vingers door het haar gedaan en zo lijkt het. Het ziet er heel vol uit. Mijn haar is best glad, dus zoiets is echt een drastisch verschil van mij. Maar het ziet er nice uit. I like it. En dan nu derde krultang. Dat is die 1-inch krultang. Ik zal daarmee nu krullen. Dit is die 1-inch krultang. Ik heb de 1-inch krultang ook al gebruikt. Mijn haar ziet er zo uit. Dus ik had mijn haar schuin schijning gewoon gelaten en dan zo gekruld. In die voorgaande keren had ik dan, bij die andere 2 had ik dan segments gemaakt, deeltjes. Mijn haar verdeeld en dan dat gekruld. Maar deze keer heb ik gewoon zo gedaan. Ik wil zien hoe het zou eruit zien. Want zo deed ik. Dus als je on the go bent en je wil snel krullen, dan kan je het gewoon zo doen. Welke scheiding je vaak genoeg maakt op je haar. En dat kan je dan doen en dan gewoon krullen. Hoe je het zou willen zitten. Want bijvoorbeeld als je hier meer wilt, kan je hier zo doen. Als je vanaf hier krullen wilt. Ik heb het gewoon gedaan zo. Ja, ik vind het heel nice. En ja, dat was het dan voor deze video. Bedankt voor het willen kijken. Abonneer u graag op mijn kanaal. Ik ben Kadjal Soekra. Tot de volgende keer. Bye bye.